Wat is een LMRA en hoe voer je deze uit? In deze video leg ik het je uit. LMRA staat voor laatste minuut risicoanalyse en is in principe een laatste analyse of een beoordeling die je uitvoert voordat je aan het werk gaat. Hierbij kijk je naar de omgeving, welke risico's er zijn, zodat je veilig aan het werk kunt. De risico's bepaal je op het gebied van veiligheid, gezondheid en milieu. Het is de laatste check die je uitvoert voor het werk, waarbij je kijkt of alle maatregelen die genomen zijn om veilig te kunnen werken, daadwerkelijk aanwezig zijn. De LMRA wordt door de medewerker zelf op de werkplek uitgevoerd, waardoor er geen administratieve ballast is. Zijn de maatregelen niet goed geïmplementeerd, wordt er dus ook niet veilig gewerkt en is het dus verstandig om de werkzaamheden niet te starten. Hoe voer je de LMRA uit? Dat gebeurt vaak in 3 stappen. Stap 1 van de LMRA betreft het identificeren van de gevaren en risico's na het nemen van de maatregelen. Denk hierbij aan het ventileren van de ruimte of op de hoogte zijn van de calamiteitenprocedure op een werk. Stap 2 is het bepalen van de maatregelen die je gaat treffen om erachter te komen wat het antwoord is op de vraag uit stap 1. Denk hierbij aan het contact opnemen met een contactpersoon op de werkplek of het openzetten van een raam. Stap 3 betreft het uitvoeren van maatregelen die je bedacht hebt in stap 2. Denk hierbij aan het plaatsen van een afzetting, het stilzetten van rijpend materiaal of het wegnemen van een bepaalde bron. Voor het behalen van een VCA bedrijfscertificering is het van belang om te controleren of een medewerker de LMRA heeft uitgevoerd op de werkplek. Daarbij is het van belang om vooraf de instructie te geven over hoe de laatste minuut risicoanalyse wordt uitgevoerd en bijvoorbeeld tijdens een werkplekinspectie de bevindingen hiervan te controleren. Dit is dus een verplichte normeis. Op de website van Certificeringsadvies Nederland hebben wij laatste minuut risicoanalyse kaartjes als downloadlink beschikbaar. Download deze vooral en geef deze aan de medewerkers of neem contact met ons op voor eventuele vragen. Ja?